Welkom terug bij Water van Bonaire. De koraalriffen rond Bonaire zijn heel belangrijk voor het eiland. Maar het gaat niet goed met deze onderwaterwereld. De koralen houden niet van zulke grote veranderingen die we nu zien. We weten dat de status van de koraalriffen wordt verslechterd. De koraalriffen zijn belangrijk voor Bonaire, de mensen die er wonen en de dieren die er leven. Eigenlijk door inzicht te krijgen in waar de verontreiniging plaatsvindt, waar die vandaan komt, kunnen wij met z'n allen bijdragen om gezamenlijk een oplossing voor het probleem te vinden. Om de koraalriffen te beschermen moeten we eerst begrijpen wat hen bedreigt. Er zijn eigenlijk 3 grote problemen die wij zien die de afgelopen 2 jaar heel erg effect hebben gehad op ons rif. Om te beginnen de opwarming van de oceaan en de temperatuur. En we zien weer heel veel verbleking op het rif, ook in onze koralen die wij groeien op het rif. Het andere probleem is de ziektes die we steeds meer zien. En nu de afgelopen 2 jaar ook hebben we Skittle D zien langskomen en die hebben heel veel schade aangericht aan heel veel koralen. Dus wij proberen de koralen die zijn aangetast daardoor, nu ook steeds meer te groeien. En het derde is eigenlijk waterkwaliteit. Dus de waterkwaliteit heeft een enorme invloed op het rif. Hoe de koralen kunnen groeien, hoe de babykoraaltjes kunnen groeien. Dus de bedreiging van de zeewaterkwaliteit, van wat wij kunnen tegengaan vanaf het land, dat is heel belangrijk. Want die grote dingen, zoals opwarming van het zeewater en Skittle D, daar kunnen we niet zo heel veel aan doen. Maar we kunnen wel de bronnen die de waterkwaliteit beïnvloeden vanaf het land, daar kunnen we wel iets aan doen. En een van die bronnen bijvoorbeeld is afvalwater. En een andere bron is erosie, waardoor gronddeeltjes bij hevige regenval het rif opspoelen en ook de waterkwaliteit beïnvloeden. De situatie is urgent en vraagt om actie. Jammer genoeg zitten wij nu in een situatie waar toch een groot gedeelte van dat afvalwater richting het grondwater en dus het marinepark stroomt. Indien wij niet de nodige maatregelen nemen om dan die landafwaartse stroming van nutriënten richting het marinepark te verlagen, dan zie ik niet zo'n heel bright toekomst voor ons marinepark en onze riffen. Goede waterkwaliteit is belangrijk voor de gezondheid van koraalriffen. Stoffen zoals voedingsstoffen en vervuiling vanuit het land kunnen het zeeleven ernstig aantasten. Hoe beter waterkwaliteit is, hoe beter de koralen het uiteindelijk doen. Koralen zijn van nature beesten die leven in een omgeving waar nutriënten heel laag zijn. Dus op het moment dat de nutriëntenconcentratie in het water omhoog gaan, dan gaan de algen daarvan beter groeien en de koralen juist minder. Er zijn zelfs studies gedaan waaruit is gebleken dat bij hogere concentraties nutriënten de settlement rate, dus als je een klein koraalbabytje hebt en die moet dan ergens een plek gaan vinden, dat dat minder goed gaat, dat de koralen zich minder goed voortplanten en ook dat ze minder goed kunnen groeien. Dus eigenlijk is het voor het behoud van ons rif heel belangrijk dat het water echt heel lage concentraties nutriënten blijft behouden, zodat de koralen beter kunnen blijven groeien. Om deze problemen op te lossen en onze onderwaterwereld te beschermen, is kennis belangrijk. Daarom meten we de kwaliteit van het zeewater. Ik ben namens het Openbaar Lichaam Bonaire de projectleider voor dit project. Ik werk voor het Natuur- en Milieubeleidsplan. En ik ben projectleider voor de waterkwaliteitsmonitoring. Waterkwaliteitsmonitoring bestaat uit het monitoren van het grondwater, waarvoor we pijlbuizen hebben geplaatst. Maar ook het monitoren van de zeewaterkwaliteit, wat eigenlijk uitgevoerd wordt door Wageningen Universiteit samen met STINAPA. Zij nemen de monsters en doen de analyses. Met moderne apparaten meten we verschillende aspecten van het water. In het eerste deel van deze serie hebben we mogelijke plekken bekeken waar we de meetsystemen voor de zeewaterkwaliteit kunnen plaatsen. We hebben 3 locaties langs de westkust van Bonaire gekozen. Op deze plekken plaatsen we sensoren om gegevens over de waterkwaliteit te verzamelen. We doen verschillende soorten metingen en dat doen we met deze sensoren. Voor dit project gebruiken we een aantal sensoren van verschillende fabrikanten. Deze sensoren die meten het zoutgehalte, de troebelheid, het opgelost zuurstofgehalte en de algen. Eén sensor is een multiparameter probe. En dat is een gecombineerde sensor, die meet heel veel. Voor de andere locaties
gebruiken we wat eenvoudigere sensoren. En we hebben nog een aparte troebelheidssensor. Het is belangrijk om de metingen uit te voeren, zodat je inzicht krijgt. Inzicht in de waterkwaliteit en die zegt eigenlijk iets over van, ja, is er verontreiniging en hoe verontreinigd is dat water dan? Op welke locaties? En als je informatie hebt, dan kun je gericht iets gaan doen aan het probleem van die verontreiniging. Het onderzoeksteam van Wageningen Universiteit verzamelt samen met Stinapa regelmatig gegevens om de waterkwaliteit in kaart te brengen. We monitored and researched the input of water quality on the coastal ecosystems. Since end of 2021, every 2 weeks, we have collected samples from different locations along the island. And we have analyzed the concentrations of compounds that are indicated for the water quality status. De eerste resultaten geven reden om ons zorgen te maken. We have investigated the impact of water quality at different locations among the island. And we found out that especially during the rainy season, and with heavy rainfall, a lot of nutrients and other pollutions are carried into the coastal ecosystems. And they exceed then during that time the protective thresholds. We found out that certain protective limits that we use for the health status of that ecosystem are exceeded. And that basically means the specific areas are not a healthy environment for the corals to thrive. The protective limit has been established in the last few decades within different research groups. Om te bepalen hoe ernstig de situatie is, worden de metingen vergeleken met internationale standaarden. The limits that we are using actually is adapted from the Great Barrier Reef or locations that are well researched for the status of the water quality. So we use those limits based on long-term research, what is really good for the corals and what is a status that just doesn't work well for the corals. That means when the limits are exceeded, the algae environment will be dominating the corals. Om de situatie beter te begrijpen, verzamelen we alle gegevens en zetten die in een speciaal model. Het onderzoeksinstituut Deltares maakt een modelinstrumentarium. Het modelinstrumentarium zegt iets over de verontreiniging rondom de kust van Bonaire. En met de metingen die wij hier uitvoeren, kunnen we dat modelinstrumentarium verbeteren. We meten bijvoorbeeld concentraties op 3 locaties aan de westkust van Bonaire. Daarmee kun je dan zeggen van op een bepaalde locatie is het meer verontreinigd dan op een andere locatie. We blijven onderzoeken, want door te blijven volgen wat er gebeurt, kunnen we op tijd de juiste maatregelen nemen. Actually, the typical next step of a research like that is to continue monitor because going here and taking a sample out one time doesn't give any indication of what is really the status. The status can be really established when we have long-term research and we see the trends. Are these levels going up? Are they decreasing over time? Or are they staying the same? That gives us actually the real information, what's happening out there. De toekomst biedt hoop, omdat we weten wat we moeten doen. Ja, er zijn dingen die we natuurlijk niet kunnen doen aan deze bedreigingen. De temperatuur van het water is er één van en de ziektes, daar kan je ook niet heel veel aan doen. Maar we kunnen wel actie ondernemen om onze koralen die in onze nurseries zitten, om die te beschermen. Dus bijvoorbeeld, we kunnen onze bomen naar dieper water verplaatsen waar het misschien wat koeler is en minder zonlicht is. We kunnen schaduw geven aan onze koralen, zodat ze wat minder die hitte ervaren en minder verbleken. Qua ziektes kan je weinig doen, maar qua waterkwaliteit is natuurlijk wel winst te behalen. Dus als wij weten waar de waterkwaliteit beter is op sommige plekken, kunnen wij misschien onze nurseries daarheen verplaatsen. Wat we met z'n allen kunnen doen is natuurlijk slimmer omgaan met ons water. Hoe minder afvalwater wij produceren, hoe minder afvalwater ook richting het marinepark stroomt en hoe beter het is voor onze riffen. Dus hoe meer we weten over de kwaliteit van het water op Bonaire, hoe beter onze koralen het kunnen doen uiteindelijk.
Het beschermen van de koraalriffen van Bonaire is iets waar we allemaal aan mee kunnen helpen. Door onze zeewaterkwaliteit te meten, beschermen we niet alleen de natuur, maar ook onze toekomst. Het rif is meer dan een mooi stukje natuur. Het is ook heel belangrijk voor ons toerisme en voor ons leven op het eiland. Als het water vervuild raakt, verliezen we niet alleen bijzondere dieren en planten in zee, maar ook onze manier van leven en onze economie worden erdoor geraakt. We willen graag blijven zwemmen, duiken, vissen en genieten van de mooie onderwaterwereld die Bonaire uniek maakt. Met de juiste kennis, inzet en samenwerking werken we aan een gezonde toekomst voor het rif, voor het toerisme en voor ons allemaal.